leeft maar heel kort, maar een enkele keer. En als je straks anders wilt, kun je niet meer mens durft te leven. Vraag niet elke dag van je droeve bestaan. Hoe heeft dat mijn pa en mijn opa gedaan? Hoe doet er mijn neef en hoe doet er mijn vriend? En wie weet of dat nou de wereld weer vindt? En wat heeft het fatsoen voor geschreven? Mens durft te leven. De mens bepaalt de kleur van je jas, de vorm van je hoed en de snit van je jas en van je leven. Ze wijzen de paadjes waar langs je mag gaan. Ze roepen over als je even blijft staan. Ze kiezen je toekomst, ze kiezen je werk. Ze zoeken een kroeg voor je uit en een kerk. En hoeveel je de armen moet geven, mens, is dat leven. De mensen, ze schrijven je leefregels voor. Ze geven je raad en ze roepen in koor. Zo moet je leven. Met die mag je omgaan, maar die is te min. Met die moet je trouwen, al heb je geen zin. En je wordt genegeerd als je het anders zou doen. En daar moet je wonen, dat eis je fatsoen. Alsof je iets ergs had misdreven. Mens, is dat leven. Het leven is heerlijk, het leven is mooi. Maar vlieg uit in de lucht en kruip niet in een kooi. Mens, durf te leven. Je kop in de hoogte, je neus in de wind. En lap aan je laars hoe een ander het vindt. Hou een hart vol van warmte en van liefde in je borst. Maar wees op je vierkante meter een vorst. Wat je zoekt, kan geen ander je geven.